Zeeuwse bestuurders in Den Haag voor Prinsjesdag. Valt er iets te halen voor Zeeland? Deze Zeeuwse gedeputeerde zat alleen maar te glunderen, omdat ik dacht, nou laat dat nou precies de bouwstenen zijn van het stikstofverhaal en de aanpak in Zeeland. En verder in deze uitzending. Kwarts van dijken en duinen niet goed genoeg. En huizen opkopen mag straks niet meer. Goedenavond. Een nieuwe rol voor kernenergie, een energieplafond en halvering van de stikstofuitstoot. Woorden uit de troonrede waarbij de oren in Zeeland werden gespitst. We gaan direct naar politiek verslaggever Heiko Strietman in Den Haag. Heiko, wat viel er op? Nou ja, verschillende zaken. Een van de thema's die ook in Zeeland speelt en gaat spelen is natuurlijk de opvang van vluchtelingen, van asielzoekers. Voor crisisopvang van asielzoekers en de huisvesting van statushouders trekt het kabinet 1 miljard euro uit. Commissaris van de Koning Han Polman zei eerder al dat Zeeland best bereid is om mensen op te vangen, om ze te huisvesten, maar dat het Rijk dan wel met geld over de brug moet komen. Nou, dat gebeurt dus nu. Vraag is alleen nog even hoeveel. Een ander thema dat opviel was kernenergie. Want Zeeland is in de race voor mogelijk 2 nieuwe kerncentrales. En het kabinet heeft bekendgemaakt dat ze 20 miljoen euro willen gaan uittrekken om onder andere te onderzoeken of de huidige kerncentrale in Borselen langer open kan blijven. En de koning die zinspeelde daar al even op in zijn troonrede. Het kabinet richt zich op een snelle verduurzaming van de industrie, op meer windenergie en groene waterstof en op een nieuwe rol voor kernenergie. Het thema energietransitie werd goed benoemd en ik denk ook dat dat terecht is met alles wat speelt op dat vlak. Het is ook goed dat daarin die rol van kernenergie in die brede energiemix is benoemd. De komende maanden gaan we aan de slag, zijn we in gesprek met het kabinet over wat dat voor Zeeland zou kunnen betekenen. Dat gaat stap voor stap. Daar is snelheid nodig, daar is meer snelheid nodig. En laten we hopen dat nu ook met deze boodschap die snelheid er ook echt komt. Gedeputeerde Dick van der Velde, ja, 900.000 nieuwe woningen tot 2030, sprak de koning. Dat moet u redelijk als muziek in de oren klinken, denk ik. Hoe kan dat bijvoorbeeld in Zeeland? Nou, in Zeeland had het ministerie ons al een getal gegeven waarvan zij dachten dat dat in Zeeland mogelijk zou moeten zijn. En dat was? Dat was 5.700 en wij zien dat we ongeveer 2,5 keer zoveel kunnen realiseren. We moeten nog wel even de check doen van kan het ook werkelijk allemaal. Maar ik heb goede hoop dat wij half oktober een bod kunnen doen wat of in die richting ligt. Het kabinet zal al het mogelijke doen om een breed draagvlak te krijgen voor de aanpak van het stikstofprobleem. Industrie, mobiliteitssector en landbouw moeten de uitstoot naar beneden brengen. Het doel is natuurherstel, een vitaal platteland en een goede toekomst voor de Nederlandse boeren. Daarom is halvering van de stikstofuitstoot onontkoombaar. Dat is een vreselijk lastige kluif. Ook daar was de koning heel duidelijk over. Dit zijn echt grote issues, waarbij alle emoties en zorgen die daarmee gepaard gaan natuurlijk heel logisch en vanzelfsprekend zijn. Maar hij wond er ook geen doekjes om. We gaan dat echt wel doen met elkaar. Ja, een vastberaden provinciebestuurder dus, Heiko. En dit zegt toch ook wel iets over waar dit kabinet naartoe wil, hè? Ja, en ook het provinciebestuur. Die klimaataanpak gaat gebeuren. Ook als je kijkt naar het terugdringen van de stikstofuitstoot. Het provinciebestuur heeft altijd gezegd dat gaan we doen, maar wel op onze eigen manier. En wat betekent dat dan? Nou, dat betekent ongetwijfeld dat er straks een bijdrage van de boeren wordt gevraagd. Maar de provincie wil ook heel nadrukkelijk kijken naar de industrie in België, naar de internationale zeeschepen op de Westerschelde. Want die maken volgens de provincie een groot onderdeel uit van die totale stikstofuitstoot in Zeeland. Ja, en dan nog even over het tolvrijmaken van de Westerschelde-tunnel. Dat is voor veel Zeeuwen ondanks alles ook een belangrijk onderwerp. Is daar nog iets over bekendgemaakt? Ja, en geen goed nieuws, vrees ik. Er werd verwezen naar een brief die eerder door de minister dit jaar werd gestuurd, waarin eigenlijk zoveel staat als er is geen geld. Nou, dat was een hard gelach voor het provinciebestuur, want daar hadden ze eigenlijk toch opnieuw wel weer op gehoopt. We weten dat partijen in de Tweede Kamer het er niet bij willen laten zitten. Die willen in dit najaar, oktober, november, gaan kijken of er in de najaarsnota mogelijk toch nog ruimte is om die tunnel alsnog eerder tolvrij te maken. Dankjewel, Heiko. En voor meer informatie over de miljoenennota, de gevolgen voor Zeeland, kunt u terecht op onze website en in de app.
Ruim een kwart van de Zeeuwse zeedijken en duinen voldoet niet aan de veiligheidsnorm. Het waterschap Scheldestromen heeft de keringen beoordeeld om te kijken of ze in 2100 nog stevig genoeg Dus zijn. die vraag is niet, is er nu wat aan de hand, maar zijn ons dijken geschikt voor 2100? 2100, dat is toch een andere uitdaging dan nu. Dus wij moeten vooral aan de voorkant nu echt goed beoordelen, dat doen we, hoe zit ons keringen in elkaar? En dan hebben we veel tijd op veranderingen te anticiperen en aan de slag te gaan met de juiste maatregelen. Er is op dit moment dus nog geen gevaar voor natte voeten. Niks aan de hand nu. Wij kijken vooral naar 2100. En als we hier zeespiegelstijging hebben van meer dan een meter, en alle klimaatmodellen laten dat nu zien, plus een zware storm, ja, dan moet zo'n dijk ook anders eruit zien. Sommige dijken moeten bijvoorbeeld worden opgehoogd of verbreed. Bij iedere dijk wordt maatwerk geleverd. Kosten 1,5 miljard euro. Om dat op te kunnen hoesten doet het waterschap een beroep op het Rijk. Wij hebben vooral een grote misverhouding wat de opgave betreft, omdat we Zeeland zijn en andere waterschappen minder dijk hebben, maar ook een relatief kleine bevolking. En dat is een misverhouding die waterschap Scheldestromen duidelijk aanspreekt. En hier verwachten we eigenlijk ook een plussen van het Rijk wat de financiële middelen betreft. Voor 2050 moeten de zeeweringen worden versterkt om aan de veiligheidsnormen te voldoen. De dijk bij Hans Weert is de eerste die wordt aangepakt. Middelburg wil speculanten aanpakken die huizen opkopen om er arbeidsmigranten in te laten wonen. Dat heeft wethouder Rutger Schoones aangekondigd. Nu is daar juridisch niet zoveel tegen te doen volgens hem, maar in de nieuwe woonvisie die binnenkort komt wel. Ook moet daarin komen te staan dat huizen tot 3,5 ton bewoond moeten worden door de koper. Vrijwilligers van het Zeeuwse Landschap hebben vandaag het nieuwe veldstation in grenspark Groot-Saaftingen in de Hedwiegepolder aangekleed met natuurlijke bekleding. De cassettes aan de gevels zijn gevuld met breuksteen en stammetjes voor vogels, insecten en andere dieren. Het veldstation van waaruit onderzoek gedaan wordt vervangt het oude. Het zijn al materialen die al een keer gebruikt zijn. Dus je ziet elementen terug van de veerhaven van Vlissingen, van de Krammersluizen, maar ook van duintrappen en van beschoeiing. Dus dat heeft al een leven achter zich en dat wordt hier nog een keer gebruikt om nog misschien wel 100 jaar of langer mee te gaan. Het veldstation staat in een van de grootste brakwaterschorren van Europa. Een prachtige plek, maar niet voor iedereen te bezichtigen. Maar gelukkig mogen we 12 keer per jaar met 30 mensen een exclusieve excursie organiseren. Veel asielzoekerscentra zetten komend weekend de deuren open voor bezoekers. Ook de oude marinekazerne in Vlissingen doet hier aan mee. Rahman Mohammad werkt daar als doktersassistent. Zijn familie vluchtte uit Syrië en kwam uiteindelijk terecht in Zoutelanden. Hij volgde later. Velen zien Rahman als een rolmodel, maar zelf is hij wat bescheidener. Een studie geneeskunde op zak en ook nog een talenknobbel hebben. Rahman Mohammad spreekt Koerdisch, Arabisch, Russisch, Engels en Nederlands. En dat is een groot voordeel in zijn werk als doktersassistent bij de noodopvang in Vlissingen. Ik was ook in dezelfde situatie en heb ik hetzelfde gevoel wanneer je bent bij de dokter of je bent bij iemand en je spreekt de taal. En het is heel lastig om te uitleggen welke klachten heb je als je hebt geen moedertaal. Rahman kreeg in 2010 een studiebeurs om geneeskunde te gaan studeren in Rusland. Een jaar later brak de oorlog uit in Syrië. Het huis van zijn ouders werd gebombardeerd. Contact was er soms weken niet tussen Rahman en zijn familie. Zijn vader vluchtte via Turkije naar Nederland. Het gezin volgde en kwam in Zoutelanden terecht. Rahman maakte eerst zijn studie af in Rusland en werkt nu als doktersassistent. En nee, dat vindt hij niet onder zijn niveau. Dat kan vergelijken met een auto rijden. Als je hebt een rijbewijs in Nederland, je kan een auto rijden. Maar kan je de auto rijden in Syrië? Ja, kan u wel een auto rijden, maar weet u de straten niet, weet u de taal niet, weet u de regels niet. En dat is zo ook in het geneeskunde. Dus. Rahman is bezig met de laatste papieren te halen. Hij wil uiteindelijk huisarts worden. Maar wil in de tussentijd ook werkervaring opdoen. Een rolmodel, zegt de recruiter die hem in Vlissingen aan het werk hielp. Een diploma is een diploma, of die in Rusland is gehaald of in Syrië of in Nederland. Als die in Nederland gebruikt kan worden, ook nog gemotiveerd ben en daar ook nog eens een talenknobbel heb. Ja, met zulke mensen werk ik in ieder geval heel graag samen.
Een rolmodel zijn voor andere asielzoekers, trots op jezelf zijn. Raman is zeer bescheiden. Mensen zien mij een primair. Dat is gewoon, ja, kijk, vluchteling, hij werkt, hij doet sowieso dingen. Maar ik ben nog niet trots op mijzelf. Ik kan meer en ik wil meer doen. Je moet gewoon een doel hebben in het leven. En als heb je deze doel, moet je gewoon een andere doel hebben. Zaterdagmiddag dus, die open dag bij de AZC's. Naast Vlissingen doen ook die in Middelburg en Goes mee. Het was lang niet overal een droge dag. Vooral in de ochtend waren er hier en daar buien. In de loop van de middag kwamen er opklaringen. Het werd 15 tot 17 graden. Morgenochtend is er kans op mistbanken. Verder flinke zonnige periode en een stukje warmer dan vandaag. Dit was Zeeland Nu. Ik zie u graag morgen weer. Een fijne avond.